Henk, morgen even richting Den Haag voor de bekerwedstrijd tegen ADO. Hoe lastig is dat met het oog op de competitie ook? Ja, maar denken we nu niet aan. Wij denken nu, tuurlijk weet ik dat uit, het zit allemaal hier in mijn kop. Maar we gaan morgen heen, die jongens hebben er zin aan. En, we hebben vorig jaar gezien hoe mooi het kan zijn, hè? Toen stonden we hier. Ja, het is wel uniek, alleen je moet 2 dagen later tegen een jonge AZ spelen. Dus dat zit wel in mijn hoofd, maar nou, we gaan met een prachtige ploeg weg. Je hebt wel eens jaren gehad dat je de wissels ook speeltijd gaf. Doe je dat nu ook? Nou, we starten wel met Daan Reiziger op goal. En Daan die verdient het ten eerste. Die heeft zich geweldig ontwikkeld, vind ik, het laatste jaar. Maar ook in de samenwerking met de andere keepers. Het is ook een groot compliment voor Peter van der Vlag, hoe die met de jongens bezig is. Ja, die verdient gewoon om te keepen. Dat kan je niet meer tegenhouden. En dat geeft ook de eerste keeper gewoon aan. Dus ja, dat is ook hoe de jongens met elkaar werken. Dus die gaat starten. Ja, we hebben wat griepgevallen, dus daar moet je wisselen. En op 1 of 2 posities zullen het wel anders zijn. Dus op de ziektegevallen en voor de rest kan het nog 1 of 2 posities zijn. Dus dat het de beker is, dat is voor jou niet een reden om te gaan wisselen. Het is ook gewoon omdat jongens het verdienen. Ja, de jongens verdienen het, maar er zit ook wat griep in de ploeg. Hè? Daar moeten we wisselen. Ik denk dat Mark Diemers, die heeft het ook, dat die morgen wel inzetbaar is. Dan gaan we kijken hoe lang we dat doen. En Benjamin Powers is er niet eens bij. Hè? En dat geldt ook voor Ilias Alhaft. Hè? Dus die jongens zijn er allemaal niet. Nou ja, en dan kan je nog 1 of 2 posities waarbij je denkt, ja, die jongens die moeten nu even rust hebben. En, want vrijdag moeten we weer spelen. En voor de rest speelt iedereen. Daan Reiziger, morgen de wedstrijd tegen ADO Den Haag. Met jou op goal. Hoe blij ben je daarmee? Ja, ontzettend blij. Ik leef hier natuurlijk persoonlijk al weken naartoe. Dus ook de loting bekeken. Nou, toen wist ik dat het ADO was. Dus ook veel samenvattingen en wedstrijden van hun natuurlijk gekeken. Dus ik kijk hier persoonlijk al heel lang naar uit. En dus, ja, het mooiste wat er is wedstrijden spelen. Het was dus al langer bekend dat jij zou gaan keepen? Ja, ik wist het zelf al heel lang, maar ik heb het gewoon stilgehouden en dat was ook de afspraak. Dus gewoon binnen het team gehouden en dat is goed gegaan, denk ik. In hoeverre is dat ook een mooi signaal voor jou, dat jij dus wel de kans krijgt tijdens die bekerwedstrijden? Ja, het is natuurlijk een heel mooi signaal. Ik heb natuurlijk in het begin was natuurlijk teleurgesteld dat ik geen eerste keeper werd dit jaar, wederom. Dus ja, daar heb ik ook mee met de trainer om tafel gezeten en een week later moest ik weer op het kamertje komen en toen werd verteld dat hij me wel wou belonen en dat ik de bekerwedstrijden mocht gaan spelen. Omdat ik het heel goed doe en goede stappen maak. Je zegt het al, het is natuurlijk lastig om tweede keeper ook te zijn. Maar toch zie ik jou altijd met een grote lach op trainen. En je bent misschien wel de grootste grappenmaker ook op het veld. Je blijft dus wel positief. Ja, nee, ik denk dat het ook een van mijn sterke punten is. Dat ik gewoon mezelf altijd wel die knop weer kan omzetten na een teleurstelling. Van uiteindelijk doe ik het niet alleen en moet ik het met mijn team doen. En ja, wat je zegt, tweede keeper is lastig. Maar ja, iedere dag ga je toch wel naar die wedstrijddag dat je erin kan komen. Dus ja, je moet je er ook wel klaar voor maken. Dus eigenlijk beleef je een wedstrijddag hetzelfde als Thijs eigenlijk. Je noemt net Daan Reiziger. Die staat eigenlijk altijd met een grote lach op zijn gezicht staat die, op het veld. Hoe dichtbij ligt dat niveau eigenlijk van de keepers? Maar dat zit heel dicht bij elkaar. Hè? Maar het is ook op een goede manier dicht bij elkaar. Waardoor ze alle drie, hè, want Brett gaat ook mee, hè? Gaan ze stappen maken, doordat ze elkaar wel op een sportieve manier, maar ook op een andere manier heel scherp maken en het niveau omhoog brengen. Ja, dat, op een gegeven moment is dat ook niet tegen te houden. En dat moet je ook voorhouden, want dan blijven jongens ook gemotiveerd. Ja, ik denk dat we sowieso met z'n drieën sowieso heel dicht bij elkaar liggen. En elke keeper heeft, ieder voor zich heeft hij zijn kwaliteiten. En ik denk dat we daar bij elkaar goed kunnen afkijken en zo elkaar dus naar een hoger niveau halen. Want ondanks dat je tweede keeper bent, betekent natuurlijk wel dat je jezelf ook kunt ontwikkelen tijdens training. Ben jij een betere keeper geworden? Ja, dat denk ik absoluut wel. En, ik pak ook af en toe mijn minuutjes wel eens bij Jong. En nou, de oefenwedstrijden speel ik dan. En ik merk wel echt dat als ik die wedstrijden speel, dat ik gewoon op die dagen ook sowieso, of de week ernaartoe ook stappen maak. En buiten het veld maak ik ook veel stappen, fysiek gezien in het krachthonk met Daan, de krachttrainer. Dus iedere dag kom ik hier wel naar de club om sowieso weer een procent beter te zijn. Maar die druk van een wedstrijd nu natuurlijk, die wil je ook voelen, hè, als keeper zijnde. Ja, die is heerlijk. Maar wat ik zeg, als ik als tweede keeper meega naar een uitwedstrijd of thuis spelen, dan
ervaar ik ook wel een bepaalde druk. Omdat ik denk van, ja, weet je, het kan zomaar zijn dat ik in minuut 2 à 3 erin moet. Misschien raakt hij in de warming-up wel gebaseerd. Dus die spanning is er altijd. Maar het is denk ik ook gezonde spanning, omdat je het gewoon goed wil doen en wil verdwinnen met z'n allen. De trainer die zei net van, we willen jongens ook belonen, hè, tijdens deze wedstrijd. Dus jongens die het goed doen, ook op trainen, die willen we nu ook gewoon inbrengen. Omdat ze het verdiend hebben. Dat betekent dus ook dat jullie de beker gewoon serieus nemen. Ja, tuurlijk nemen we de beker hartstikke serieus. Het zijn wedstrijden op zich, dat weten wij ook. Het zijn altijd lastige wedstrijden. Maar ik denk dat we gewoon een hele complete selectie hebben. En dat, ja, dus het is geen enkel probleem om andere spelers op plekken neer te zetten. Je zei in de aanloop van deze wedstrijd heb je heel wat tijd gehad ook om de tegenstander te analyseren. Dat doe je ook echt aan de hand van beelden, dat je bijvoorbeeld hun spitsen bekijkt? Ja, ik heb nu toevallig, gisteren had ik het met ons videoanalist daarover, een paar beelden gekeken met hem van de afgelopen paar wedstrijden van hun, hoe zij aanvallen opbouwen. Of ze via de zijkant spelen of juist door het midden en ook wat een beetje het gedrag is van de spits. Om daar zo goed mogelijk op voor te bereiden. En ik heb de afgelopen, ik denk zeker 3-4 weken heb ik wel elke samenvatting ook van hun gekeken. En als ik kon, natuurlijk met onze eigen wedstrijden, heb ik ook wel zoveel mogelijk Adel Den Haag proberen te volgen. Dus nu de nul houden. Ja, de druk is hoger, Thijs, maar ik ga mijn best doen. En ook de rest van het team maakt stappen, want een prachtige overwinning natuurlijk bij Excelsior is daar ook weer een understatement van. En daarbij gebruik je eigenlijk ook heel veel jongens, hè? Ja, dat is het hele team, maar het is ook een stukje onverwoestbaarheid wat erin komt. Hè? Als het dan niet het allermooiste is, maar dan kan je wel alles geven wat je in je hebt. En ook genieten van ballen veroveren en weer ballen veroveren. Hè? En als we dan dat kleine voetbal wat erin zit uitbreiden, dan begint het heel aardig te worden.